ben dan Peter de Vries en Pieter Skeurer van PPD-TV. Het ideale stichting productieploeg Drachten. Wat mag ik me daarbij vaststellen, man? Ja, we zijn natuurlijk een ontzettend brede stichting. En we zijn net om een nacht. We zijn al 10 jaar. Al 10 jaar? 10 jaar ben wel, beslim wel. Lustrum hier. Ja? Feestelijk hier dus. Feestelijk hier. Dus wie krijgen aan een mooi feestje? Gaan wij wel even verschiet voor deze mensen? Ja? Ja, dat zal dus plakken in december. Ja. Maar kan je misschien eerst even een beetje uitleggen aan lustra's tussen wat je exact doet? Ja, het is een productiebaan, maar in muziek, in film, beeld, lood. Je mag het even heel breed zien. Het snijvlak leidt wel op muziek en beeld. Dus videoclips leidt wel in de lijn van de basis waar we doen. Maar je kan ik denken aan musicals, verschwalen, maatschappelijke organisaties. We zijn reddingsbrigade bijvoorbeeld. We hebben dingen van DNH. Nieuwsgaarding, stel nieuwsgaarding. We hadden hier bijvoorbeeld de Bran filmen. Ja. Wat recent weer. Nou, dan gaan we ook wat beelden maken. En die zet je hem dan op internet? YouTube. We hebben een YouTube kanaal van ons PPD YouTube kanaal. Nou, dan we hebben nog 18 filmpjes staan. En staat nog wat een beetje. Ja. Dus het is een hele mooie hobby naast dus werk. En je bent maar een man als 50 toch? In totaal? Wat is dat ongeveer? 23 man. En die de hulle, ja, daar komt ook een soort bezien natuurlijk. Ja. En ik had hier een clip van hem toen jongen, van die Russische... Louise Vertova. Ja, dat is een prachtig mooie clip. Ja, daar ben ik heel vies mooi. Ja. En maar hoe kom je daar nou bij om televisie te maken, zeg maar? Hoe ben je dat ooit begonnen? Dat is begonnen als een grap. Ja, we hebben maar zien. We gaan eens een keer iets spelen. En dat was zo'n chemie, dat was zo mooi. En toen dacht ik, hier wat mee terug. Nou ja, dan ben je wat senior en bezig. En ben je nog meer geïnteresseerd in de techniek of in de culturele uiting, zeg maar? Maakt het je in principe net zo voluit wat de filmen wordt, of wat? Daar ben we wel mee te waanden. In die zin we nog geen bruiloften. Nee, oké. En dus wat serieus wezen, wat wij mooi vinden. Het moet een raakvlak hebben met maatschappelijke of culturele zaken. Ja. Een bijdrage wezen. Ja. Zo. En het is hobbymatig. Dus Louise Tova als stationhast. Daar gaan we dus een jaar hier aan werken. Ja, dat is eigenlijk geweldig goed. Ja. En op een zaterdag ben wat bezig. Nou werk je wel hier. Dus, zonder subsidies. Zonder subsidies. Alles zelf binnen aan de sparen. En staat ook een beetje. Kostendekkend. Ja. En je komt zelf met die ideeën of komen er meestal bij hem of zeg je je bent misschien begonnen toen je met zien alleen dat begonnen dan zijn van nou ja, wie had een idee, dan klappen we bij een on, kunnen we dat wat van je daarin beschut of hoe gaat dat? Ze komen bij u. Ja? En zo wordt ook heel vaak nevenkeepje. Maar als het een project lijkt en ik het, en dan zeg je, nou ja, het is wel wat. Dan stappen we erin. Ja. En die 23 man die er verder bij hem omheen hingen, om het samen eens even te nemen, die in geerwerkje. Wat doen die allemaal? Ben dat dan spelers of ben dat allemaal technici en film en monteren en dat soort dingen allemaal? Dat is heel breed. Hè. We hebben een beheersende stichting die de doelen bewaakt, zeg maar zeggen. En voor de rest hebben we technici, we hebben tekenaars, we hebben creatieve mensen. Om zo'n breed mogelijk spectrum te kunnen filmen, om zo'n clip of een programma te maken. Ja. En hij hier ook alles wat van een bekenderen in hier uit om jou wat maken hier uit Drachten bijvoorbeeld van Smelden? Zaalroekers, daar gaan we een clip van maken, Maarten Naaierij. Ja. Louise Setova, we hebben een eigen ster in ons midden. Gerard Dijkstra van PPD Gram. Dus daar ben ik, heb ik wat clipjes maken. Maar ik ga hem ook wel eens op het Tjochfestival jongen te filmen en bij Fries Bloed. Ja, dat soort dingen doe je mee. Ik krijg er opdracht voor en doe je dat dan zelf, zeg maar. Dat je mijn eigen idee daar roert en dan... Nee, voor het Fries Blues Festival ben we door Stichting Voelswerk vregen. Daar zitten de zaalroekers dan ik weer een beetje achter. Dus we participeren in culturele evenementen en het soort. Dus we zijn wat breder dan alleen een filmpje mooi. Het is het kan ik een creatief idee wijzen wat we mij uitwerken of wat dan ook. Ja. Maar je meent niet krijg over een musical. Dat is toch heel wat anders als muziek. Dat zit er muziek in, maar dat is natuurlijk voor een groot pad is dat dan toch wat een beetje naar je maten. En dat is natuurlijk ook wel een filmpje en als een videoclip hast, maar dat is toch ook wel bij namen lijkt hij misschien de nadruk dan wat meer op de muziek. Maar als een musical, dus lijkt het me dat het toch de nadruk toch wat meer op de beeld leidt. En dan doe je hem daar de regie ik zelf voor. De beeldregie doen we zelfs.
Maar we kunnen een voorbeeld nemen. Bijvoorbeeld Hector, het was een zoon, hartstikke een maatje spelen in orde. Ja. Nou, we hebben vregen, als u ze inhuurt, vregen van, nou, maatje een verslag van, film je het. En dan jou wordt aan onze spelers. Ja, correct. Als dank. Dat wij die naar. En dat is de naistes en de decorbouw en alles eromheen. Nou, dan gaan we dus een stukje making-of maken van, goh, we gaan schermen. Nou, die hartstikke leuk. Ja. En dat wie een succes. Dat doen zo'n Hector. VO-sprookje gaan we 4 size hier dienen. Ja. Maar het is toch wel knap dat je dat zonder, dat je het zelf wel financieren, zeg maar. Dat is dan wel, dat moet er wel werk in deze tijd, hoor. Dat ze net afhankelijk zijn van hier. En dat ze toch oprijden, zeg maar. Dat is toch wel wat werk, vind ik. Dat is zeker weer. Maar dat had dan jou die natuurlijk een stuk vrijheid was zelf maken. Zoals krijg je misschien wel dat ik weer stuurd was terug de subsidies. Dus zei van dan maak je wel dit en dat en dat en dat meidje. Klopt. Het is ik zei dat we binnen een volledig onafhankelijke stichting, zodat ik mij onze opdrachtjouwer in gezamenlijkheid volledig onafhankelijk iets meidje kennen. En we ben ik net concurrerend in die zin. Dus, we vullen ik een god in wat oors net bekennen wordt. Dus dat is uw ideale aspect van de stichting. Ja. Eigenlijk is het wel ideaal van een subsidie natuurlijk. Dat soort, als het zo brengt, zeg maar. Dan zo het zeggen. Maar ja, dat bijzonder, maar dat is eigenlijk... we zijn er net vies van. Maar hoe ben je op dat idee kwam? Omdat het namelijk is te doen die MBM heen. Op een gegeven moment zei je dat er ergens een god voel. Was dat wat om jouwste? Toen dacht je van, misschien wie zit hier bij rond in de kroeg, want dan tref ik hem natuurlijk wel eens even. En zou onder een glaasje bier dacht van, nou, wie moet het gat maar invullen? Nou, net helemaal, maar er zit wel een lietse kern van waarheid in. Maar er is gewoon een snijvlak tussen wat mensen zelf doen en wat professioneel is. En in dat snijvlak daartussen, dat is een heel groot grijs gebied. En dat wordt deels commercieel wel invuld door partijen, maar een protartiesten kunnen dat ik net opbrengen voor hunzelf. Zeker als ze beginnen binnen. Of net genoeg publiek haast. Dan willen we toch een zeer serieus product leveren. Semi-professioneel of in sommige gevallen gewoon professioneel. Om ik de artiest te helpen en maar ik werd de heugere doelen, bijvoorbeeld cultuurverdrachten, te ondersteunen kunnen. Misschien kunnen we daar dadelijk nog even op bij omkomen. Misschien eerst even een stukje muziek, even tussentro. Wat zei stoer van Ronald? Ik vind het buiten. Ik krijg van een regie in een hand, die scoort nee, net. Dus wie mag het erop raden? Nou, dat maakt het niet uit. Daar denk ik van, wie doe eerst even een stukje muziek. Maar de laatste wie er, misschien ben je er toevallig west van mij, wie dat rond hier 2012 ergens in de meitijd ook aanwijzen. Toen er van mij in de harmonie, in Ljouwert, had ik een soort cursus daar hoe dat soort was toen nog niet correct zei. Dat dus eigenlijk een beetje de financiering, de logistiek van die muziek. Want natuurlijk iemand die creatief is, die maakt het wat. Ja, die hadden vaak net de maanden, maar allerhande worden zaken die eromheen lezen. En dat gevoel hing hem dan ik. En de dacht hem van op die wijze daar is misschien dan wel dat god wat in te vullen zit. Maar dat de artiest een dwaande hoort met het stukje wat er doet. En dat je hem zegt van wie vermarkt je dat wat meer. Op die wijze? Helpen erbij om dat ze zelf net bezig goed houden, maar die club, de meisjes je hem toch al... Wie faciliteren we, maar het is wel altijd een chemie tussen u's als stichting en de artiest samen. Het is altijd een mooi gezamenlijk product wat we maken zitten. Het is net zo dat wij zo alleen nog ontzwarren hier en... Nee, oké, maar goed, dat is natuurlijk mijn hele soort dingen. Ik bedoel, als je als een speleracteur ergens op een podium staan en je had niks met de woordenspelers, als je daar een beetje even had, dan zie je dat natuurlijk. Ik bedoel, maar dat maakt wel altijd een draagvlak meisje aanwijzen. Dat zei van, wie wil het daar in een doel of dat gaan we verregen en de meisje al nu sterk van. Ja, we dachten, ik zag met maatwerk, zo neem het ik. Als we het samen doen, want de artiest had een idee bij een videoclip. Wij hadden er een idee bij van wat is haalbaar en wat kan al hier. Nou, en dan komt ergens iets midden uit. Ja. En zo gaan we het aan. En dan kun je denken, nou, moeten we 4 zaterdags draaien, moeten we 4 zaterdags draaien. Nou ja, en zo best dus aan het nadenken. Dan maken ze een draaiboek. Dus er zit een heel stukje voorbereiding ervoor. Van wat wordt het waar? En wat wil de klant? Wil hij het heel gek hebben? Wil hij het heel sober hebben? Wil hij de eenvoud erin hebben? Dus het is correct. Wat willen ze? Ja, tuurlijk. En is het bij ons haalbaar? Dat is het idee er wat achter. Ja. En wat hij nou op een prim? Hij wat op een prim staan? Dan zit hij met dwaande? Wij zijn wel dwaande. Er is een offerte uitgang. We kunnen het nog net nemen. Maar nou ja, oké. Men zit er naar. En wij zijn wel bezig om Friesland wat
in de goede sfeer te brengen. Ja. En daar ben we bij douane. En sjok je mee van een culturele haatstad 2018? Nou, we willen graag verwijzen naar onze Facebookpagina en naar onze internetsite. Dan kun je mensen wel vinden wat we doen. Oké. Kan je dat zelf even nemen? www.ppdtv.nl. Ja. En onze Facebookpagina Ideale Stichting PPD Televisie. En dat kun je googlen en dan kost een heel eind. Ja. En daar zit dus geen wat wij nou willen maar in Friesland. Het is nog heel primituur. Maar je moet in aan beginnen. Die ganse geschichte van onze stichting staat op de Facebookpagina. Dus dat is wel heel interessant. Dus als mensen kunnen meer van weten willen of geïnteresseerd binnen, stuur ik gewoon nooit. Een hele chronologie gaan we maken van hoe begin tot nu. Dus dat is op zich wel hartstikke leuk. Dat is, dat is prima. Dat ben dus, ik vind het een tegenstrijdig onderwerp wat dat ik get. PPD, Peter en Pieter. Dat is, ik neem aan dat dat een beetje de achterliggende gedachte is in de benaming of net? Of Nee. Productieploegdrachten. Productieploegdrachten. Wie, de man hier binnen druk aan het biljarten. Onder hier in het café zit ze mij het smelende erfskip. Wie hadden hier weer een tegenstrijdige column even van Anton Haan. En de man natuurlijk van de ideale stichting Productieploeg Drachten. Peter en Pieter. Dat wie dit uur even weer culturele podium hier van het café Mark zegt, Ronald. Is het al druk onder? Ja, en eigenlijk stik je het helemaal verkeerd. Maar ja, toen maar weer hardenvol. Weer hardenvol, staat op het. En hoe 14 dagen ben we er weer? Maar wat voor gasten we dan komen, dat kondigen we dan die dagen even aan. Ik hoop dat jullie in elk geval thuis even weer een noffelijke uur kan horen van het kunst- en cultuurprogramma Het Podium. Hier live vanuit Café Mark zegt.